Allahu Akbar. Het offerfeest is een van de wichtigste feesten van het hier in de islam. De moslims vieren het offer van een laam onharden god Allah. Maar door corona kunnen ze dat net in de moskee doen. De oordelmeter afstand is net te houden en dus mat het boeten. Het gaat niet om in een grote paleis of in een groot kasteel te bidden. Het gaat om het gebed zelf. Het gaat om het gebed zelf. Waar jou steen, dat doet er net toe. Als die in het bos, in het Oranje Woudbos of wie ik volle wat. Die klikt mij God, die klikt mij alle. Dat is het belangrijkste, net de plak. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin. We hebben hier al een hele hoop hoor, want maar het is altijd sportgerelateerd natuurlijk. Hè? Want boetenatleten trainen natuurlijk een hoop schaatsers. Ja, we hebben hier regelmatig jeugdsportdagen en de Kruifkoord, voetbal, panna voetbal, waar je van alles wil gaan. Maar dit is wel een hele nieuwe ervaring. Ja. Er hielden een protte maatregels, handwasje en afstand houden. Gewoon lezen in de moskee kleedjeskleer voor de mensen, maar die moeten de Leon er nou zelfs meenemen. Ja, ik kan wel zeggen, het stukje gas en dus ik ga maar zitten nergens. Maar het kleedje, dat jouwt ik het gevoel van, hey, ik bid mijn God, mijn Allah. We zitten mooi in de ligging. Dit is echt een uniek terrein, het leent zich echt extreem goed daarvoor. We zitten precies in het zuidoosten, de kant van Mekka, de kant van de bedevaartsplak, waar miljoenen moslims normaal samenkomen om dit heugelijke feit te vieren. Sami'a Allahu liman hamidah.